Maar waar hebben we hier het genoegen? Gassen. Jo bent aardig betierd met de criisdagen. Toch altijd. Ik ben altijd alleen. En dan zie ik wat uit dat leuk is. En dat is dit. Zoals dat juist, dan is er heel wat gebeurd. Ik ga je zondagen aan het werk geweest. Dus alleen in het bovenste gedeelte, dat ik dat alweer door. Dat wordt het gemiddeld een complete dag. Ik dat alweer op hangen. Ik kan het alweer op dezelfde lengtes, dezelfde hichtes. Ik vind het machtig om te doen. Ik had er een hele proteïne materiaal alweer bij gekocht. Strak van boeten door. Ik heb een hele proteïne materiaal. Dat kan ik alweer uitzien. Want dat is het goedkoopst. En dat je altijd smoor droog. Mijn band en mem en hype, die hadden een hele tour mee om de band er net bij te houden. Dan willen we volle vaker heen. Wanneer is dit hier begonnen? De laatste weken van september. En dit gaat er net jaren uit in januari. Eind januari doe ik het pas uit. De Geerlanders die er zitten, die laat ik zitten. En die jachtjes laat ik kijk zitten. Want dat is net te doen. En dat kijk ik niet meer. Bij volgend jaar ben ik 67 jaar. Dan ga ik pensioen. Ik ben nog wakker, maar dan ga ik pensioen. Ik ken het haast niet meer doen. De regen en de voeten. Het is een heilskwaai om die dingen aan het plafond vast te krijgen. Dat is mijn ding. Ik vind het prachtig.